Tsienerlin sloeg onverwacht tongblier ek in Friesland ta, in Ije en Arnhem. Hoe koer dit? Frieske boeren staan goed bekend en de veehouderij is net intensief. Oors als in Kootwijkerbroek verwerk je de Friesen het verlies in stilte. Verslagjouwer Douwe Boersma weer doet de enige journalist in het Oorslettengebied. Hij filmde de romming op het bedrijf van zijn omke en neef. Douwe zocht me haar en oren belutsenen waarom en vooruit. Want Intje mocht en mooi net. Het romje voor de 160 kei van de familie Boersma zullen in alle dag nog de hele dag in beslag nemen. Ja, doe ik eerst wel een rode stijlersmaatje, maar die houden je doen aan heeft. Maar de maatschappij is wel verloren in het zien hier. Ik denk dat de burgers dat die het net accepteren als een goede instap van hier aan de kant haast. En dan maken ze tot die vanwege dat ze het in Boetelon hun beesten net hebben willen. Ik heb een trieste mededeling. U heeft nu nog 10 minuten om te vertrekken. Alleen bewoners mogen nog binnen dit gebied blijven. Hoe ging dat eigenlijk in zijn werk? Dat stond daar in het gebied te lanen kamers. Ik moest hem joggen over bellen. Ik moest pas later beginnen. Wat ze me zei van, nou, er is een tongblier in Ije. De wensen dichtste bij kon zo gauw mogelijk heen. Om een cameraploeg aan de andere kant van Friesland heen te zetten. Dus ik ben voortnachts in de kleine sprong en in de auto sprong. Toevallig mijn cameraatje nog meenam. En ben ik erheen gereden. Naar het plek dat het wezen zoeken. En hoe redelijk gauw wat is zijn van nou, wie sluit het hele gebied aan. En ik hier de familie te waaien in het gebied, verschillende onkels en tantes. Dus toen had ik in de redactie zei, ik blijf hier. Dus ik liet me wel opsluiten en dan zullen we dan wel verder. Goedemiddag, welkom bij deze extra uitsturing van Joet. Het doemscenario is realiteit geworden. Er is tongblier geconstateerd in Friesland. Ik weet nog wel, op een gegeven moment wie hier bij de omroep een discussie van Pat Verdikke. Uw verslagjouwers drieën erheen, die komen bij waarom. Hier komen gasten, boeren, mensen uit het troffen gebied. Die komen hier als gast, wil u nog om te vertellen in radio- en televisieprogramma's hoe het zit. Die kind hoeft het virus ik meeslepen. Dus waar wordt straks de omroep misschien zelf wel een bron, een besmettingsbron. En van hieruit wordt het weer verder verplaatst. Dus ik weet ook wel dat er loeren wie toen van jongens, wie maakt hier maar oppassen. Wat is uw eigen rol hierin? Ik ben heel benieuwd hoe die tongbliercrisis nog meespeelt in de hol van Bigelix mijn neef, een boer. Van, zit dat nog in de achterholen? Ben je nog benauwd tot dat weer commercieel? En wat is het verloren in het boordje? Eerder wat verloren. Maar wat ik nog een grote vraag is van, waar is het nog wijkam? Want dat weten we nog heel diep net. De MKZ wie vooral op een Veluwe en in één keer weer in Friesland. En ik op 12 bedrijven die neert maar elkaar te krijgen hier. Maar dat is nog heel tijd een grote vraag. Brink, wil je wat zussen even? Ik ben er gisteren de hele dag geweest. Ik had de twijfelachtige eer om het geval te mogen constateren. We hebben 2 zieke dieren geconstateerd aan het begin van de dag. En dat zijn er gaandeweg de dag zijn er in ieder geval nog 2 bijgekomen. Dus zo snel kan dat gaan. Ja. Maar ik ga me nou omkleden en dan ga ik gauw even naar het bedrijf toe, want die mensen hebben het hard nodig. Nou, dat was ook wel met het kalf, niet? Ja.
Was je mooi ontglipt? Was er aan de hand? Ik ga bellen, heb jij Ja? hier voldoet me net. Sloan. Hier hebben we elkaar voor het eerst getroffen, echt brengt, denk ik. Ongeveer een 2 kilometer hier verderop. Hier de plaats van Mindersma. Ja, wij hebben elkaar Ja. toen getroffen. Ja, dat klopt. Ja, Ja, dat klopt. Ja. Ik moet zeggen, toen ik s'avonds thuis kwam, s'avonds laat, dus het was om 2:30 of zo. Toen was zeg maar het hele verhaal klaar van die dag op het bedrijf. En toen ik in bed kroop, toen dacht ik wel, ja, ik ben nou een van de weinige mensen hier in de buurt die echt weten wat er dadelijk gebeuren gaat. En dat greep me wel aan. Ja, dat vond ik wel een moeilijk moment. Want dan zie je toch al die scenario's die je niet weet hoor, wat voor omvang die hebben. Daar weet je niks van. Maar je ziet toch wel allerlei dingen voor ogen die gebeuren kunnen gaan. En dan ben je wel een van de weinigen die dat weet. De mond- en klauwzeer is nu ook in het noorden van Nederland geconstateerd. Ver weg van eerdere besmettingen op een melkveehouderij bij het Friese plaatsje E. De nieuwe besmetting is volgens Landbouw niet terug te leiden tot Oene. Het lijkt er daarom op dat Nederland nu een tweede MKZ-haard heeft. E is een gehucht ten noordoosten van Dokkum. Er wonen een kleine 400 mensen. Vanmiddag zijn ze begonnen met ruimen bij de getroffen boer. 100 runderen moeten worden afgemaakt. Het is een echt reusachtige klap natuurlijk. Gisteravond kreeg ik het bericht dat er een ernstige verdenking was. Vanmorgen de bevestiging dat het om Monte Klauwzeer gaat. Ja, dat is een dreun. Het is een dreun voor een agrarische gemeente als Doorndeel. Dan ben je er eerst even na. En dan realiseer je wat dat budget voor de boeren in Doorndeel in Omkritten. Wist ik net correct hoe groot het wordt zo. Dus dat besef dat kwam eigenlijk voortdurend van dit is net best, dit is goed fout. Ja, ik ben de enigste journalist in het gebied. En ja, probeer ik hem zoveel mogelijk overal heen te gaan. Dus ja, even naar de supermarkten die te zeer, de plaatselijke supermarkten. Ja, die natuurlijk wel wat moeite met omvoeren. En personeel, de boeten, de cirkelwenden, die mochten net in. Naar het café daar werd de jeugd bij elkaar kwam. Ik heb brotten, ja, toch wel aan het werken bij een boer. Jeugdhonk daar werd ze bij elkaar kwam. En ja, zo probeerden je reportages te maken vanuit het gebied. De Joene valt in Ije. Het begint al donker te worden. In de hoezenbaan wat licht. Nou, melk en voor die, hè? Melk en voor die. Pleets wordt wel... Je kan het het best omkomen leiden, hè? Nee. Maar de pleets wordt wel rommen, waar het werkers. Volle stuks vee. Nou, dat heb ik alles maken, maar... Dat is klaar. Ja. Hoe is de reactie daar van de morgen? Ja, jullie joden eerst net, hè? Ja, nou, dan wordt het zo, dat weet je. Ja. Ja, dan praat ik goede kameraden van mij vallen eronder. Nou ja, dat je het oude Die je normaal van de jongen in de kroeg zitten zoen. Ja, een hele goede vrienden nou ja. Ja, maar die komen net van de players aan, heb ik gehoord. Op het hele net. Nee. Nou, de reacties van de jeugd van Ije in het café, dat is wel duidelijk. Hier in je baan op kom plak nog wat licht. Ik zal eens even binnen dat de mensen binnen die dat wat over vertellen willen. De mensen zijn alle hier een beetje, zo moet ik zeggen, emotioneel erbij betrokken. Het leeft wel hoe ze mind worden. Ja, want iedereen ken je elke niet, hè? Alsjeblieft. Hoe zit je, zijn jongens? Zit jij voor de televisie of wat? We zitten voor de televisie, ik kan niet in het circus. Het is soms een festprogramma, het is wat verkwart. Maar er zijn wel een hele grote mensen en het dienen me echt goed. Samen met wat dat te zitten. Hij zag wat hier de eerste nacht in. De eerste nacht na het eerste tongbliergeval. Nog een hele lange periode leidt van hun. Op naar morgen, op naar de eerste zonroemingen. En dit is dan het algemene beeld in hier op het staat. Die al die bedrijven staan een hele lading auto's. En ja, staan de kraan kleren om de beesten die aanmaken binnen op te roemen. In de plaatselijke supermarkt is het echt wel moeilijk als je alle verhalen die het hier rondgaan. En ja, hoe zit het met de bevoorrading? Die zullen we eens praten mee, meneer Tuma. Zoals je misschien kent is hier alles in de winkel nog aardig aanwezig.
Je krijgt niet die cirkel van 2 kilometer. Er zit het werk er middenin. En iedereen die komt in een enkel die denkt, nou, maar wat extra nemen, want we zitten hier opsluiten. En die ene vertelt op dat ze in worden en dan krijg je een soort roleffect. En dan, nou, dat maar probeer je wat te sturen en dat lukt ook wel. Het is dat riestal, ja, maar het cirkel wordt groot vol. Ja, maar die boeren komen net. En nou, dan ben er zo vol die net komen. Dat is inderdaad. Ja. Ik moest van de morgen naar Justerijk mijn bal ophalen bij de naaie rotonde bij Messelwier. Bij de afzetting, ja. Ik wil dan bellen voor de politie dat er weer wat zit en dan hel ik dat weer op. We kennen al die mensen, iedere klant die kent al die boeren, wel jonge boeren, maar gezin, maar jonge band. Iedereen die leeft mee en iedereen hoopt het beste er maar van. Nou, ja. Goeie. Mooi waar, mijn man. Het is prachtig waar. Een heel verschil met zien jullie. Dat weet goed kant. Dat is voor zeker. Ja, absoluut. Je had de mappen er alleen weer bij hellen? Ja, ik dacht maar weer even wat inleven en inlezen. Ja. Wat wie jouw rol bij de Tongbli-crisis? Ik ben eerst in de boeren geweest, maar toen zei ik kan beter mij helpen de organisatie op poorten te zetten. Nou, en daar ben ik toen de meeste tijd mee aan de gang. Zo'n eind ben ik naar mij west te roemen, maar de meeste tijd het opzetten van de organisatie en het opsporen eigenlijk van, ja, waar komt het virus bij en waar gaat het virus misschien heen. En toen kwam het moment dat je dat in Friesland weer. Ja, ik hield de Naxaljet. Maar bij de mensen die er al bij belutsen weer, ja, dat sloeg het in als een bom. Ik denk dat dit jou wel aardig weer zat de mensen dat ik vielen bedoel ik. Echt een donderslag bij helder hemel. Ja, want je hier wel op een hele grote orenplakken verwachten, maar krijg net in Friesland. En ik moest dat de maas aankondigen, mijn moeders jou wachten van de zaal met 214. En er was deertse stilte, echt deertse stilte. Net iemand zei eerst daarna wat zag van, dit zult dan net weer wezen. Waarom wie Friesland nou het laatste gebied waar mensen dat verwachten zoen? Nou, omdat men het idee heeft, die Friesen naar het woord van kwamen. Er is hier ruimte, de veedichtheid is je heulozers op een Veluwe. Weet je, kei, bargen, hin, lama's, alpaca's, reeën, neem maar op. Je kent ze net op, ga ik daar hin en de eind en dan die is al je neemt. Knien, pelsdieren, neem maar op. Zit van alles. In Friesland maar die kei, men is wies met zijn kei. Dus dat men wist dat de meest besmettelijke ziekte in je eigen land is. Ja, dan hoor je gewoon een regels van beziekje de ziekte moeten erdoor te houden. Maar wat mij opviel, wie dat de boeren hier zo ernstig bleunen. Zo van, dat is wel rond je, want dan kennen we verder. Nou, dat was ook eigenlijk het hele positieve aan het verhaal. Dat moet ik eerlijk zeggen. Ik denk ook niet dat het zo gegaan zou zijn als dat niet zo was. Mensen waren heel rustig. De diagnose was duidelijk. Daar was geen twijfel over mogelijk. Iedereen wist van, hé, we hebben hier Monte-Clauseer. Iedereen had ook wel zeg maar de schrik en het verdriet van, het is allemaal heel erg. We gaan er heel veel erge dingen door meemaken. Maar we zullen zorgen dat we zo snel mogelijk met elkaar eraf komen. En daar heb ik heel veel bewondering voor gehad en dat heb ik nog steeds. En ik denk ook dat dat, nou, zeg maar wel de reden is waarom wij zo'n grote voorsprong hebben gehad toentertijd ten opzichte van de Veluwe. Dode kalveren en varkens in de bomen. Een protest tegen het gesol met dieren, zoals de actievoerders het noemen. De mobiele eenheid maakte met geweld een einde aan de blokkades. De politie zoekt nu uit wie de beesten heeft opgehangen. Alsof je een gebied waarin een burgeroorlog woedt inrijdt. Kootwijkerbroek wordt Noordwijkerbroek. Er is nog helemaal geen MKZ in Kootwijkerbroek, zeggen de boeren. En de dieren gaan dood op een mensonwaardige manier. Ik vind het goed dat ze dat doen. Ja. Maar je mag het wel. Waar staat het voor? Gewoon, de boeren hier die geloven gewoon niet dat er hier Monte-Clauseer is. En op deze manier maakt het wel duidelijk. De houding in Friesland heel was op een Veluwe. Op een Veluwe weer zeggen van, nou,
had Den Haag dit net betocht en wollen wie dit wil en wie bent er net meer zat ik weet. En de Friesland biedt van uitroeien, zo gauw mogelijk. We horen eerst green, dat is nou bekend. En dan is de afwaartse. Het 10 dagen rond. Binnen 10 dagen is het wel vast. Maar om het wij eerst screend willen maken, dan worden we een beetje bang. Dan hopen we net dat wij 10 dagen wachtje maken, maar dat is niet vol te houden. Nee, want je moest het vanmorgen gewoon melken. Ja. Heerlijk. Nou ja, je hebt ook het idee van misschien is het de laatste keer dat je ze melken. Ja. Ja, aan de ene kant ga ik zoiets van ik hoop dat ze zo gauw mogelijk helpen, maar dan ben je van die land hoor. Ben je er maar van hoor, ja. Ja, dan komt er echt nog weer een klap en dan ben je stal leeg. Maar ja, het is ook zo'n wisse situatie van wanneer gaat het voort. Nou, ik blijf zelfs net naar binnen, dus ik jou hier mijn camera. En dan maak je maar even wat opnames, maatje. Voor de best. En dan meteen wie vertellen. Dit hier. Dat maakt in deze dagen nog jelly. De keel wat eruit kwam, dat had een somber vooruitblik. Momenteel steken we bij de hok van het jongvee. Waar de laatste 12 lutskes in stenen. Dat de sprake in 1942 mei begonnen is. De laatste lutske, dat is lutske 491. Dus Beppe die heette Lutske en Spaken begon in 1942 met de lijn Lutskes. En dan houdt dat bij Lutske 491 houdt dat op. En dat wie, dat wie vooral voor Spaken heel zwier. Maar ja, dat is ook wel, dan stier je hier te filmen en dan denk je van ja, dit gaat net alleen in Friesland hoor. Dat is ook vooral voor u, voor uw familie. Van, we zijn hier een keer fort. De magen draait me behoorlijk. Nou ja, voor de morgen voor het lijst mogelijk. Hoe wie dat? Emotioneel. Je zit ik voor de laatste keer komen en gaan. Dat wij vonden dat wij van momentaan het respect opbrengen moesten naar de mensen dat we verplicht zijn om elkaar naar te melden. Dat ben wij gewoon aan ons bezig, vinden wij dat verplicht om hun ritme toch een beetje bij te houden. Je zit nog krijgt die plaats van Mindersman, het uitbreidsen hier. Ja, die is juist daar. Die twee pakkenbeeldjes daar in de BM. Die van mij hoor. Ja. Het waren Peerske dag. Peerske manje ben je hem rommen worden? Ja. Wat wist nog van die dag? Dat ik maar een heel raar gevoel in de melkput. Ja. Ja. Maar als gewoon eens melken? Gewoon eens melken en... Dat hij een stuk litter kent? Ja, maar dat doe je net. Dus er zit 6 volle melk onder, dat is zeker weer lijden om en nog. Dus nee, dat moet ik niet. Gewoon melken, dan gaat er aan. Ja. En finito. Hier stiek te filmen. Hier waren de kei, die kregen eerst even een verdoving of een kalmeringsmiddel. Gingen ze door de liedse door, gingen ze de boeten daar. En dan zeggen ze echt terug het ruutje, zeggen ze nog de zwarte kou en dan zeggen ze de kanaal en dan zeggen ze hem verdwijnen. En dan weer het einde. De kei ging deze door de boeten daar? De kei ging deze door de boeten daar. Ja. Wat wie de gedachte erachter? De gedachte weer erachter dat de kei naar de boeten gaan. Dan ga ik altijd deze door het ruut. Dus om de rust zo vol mogelijk in de stal te houden, krijg je zo wat ik werd erin. Ja, en die ging hier naar boeten. Ja, en die was zitten. Die waren de afsketten. Ja. En een spuiter en euthanasiespuit. Ja. En daar waren ze opladen. Ja, ja, altijd maximaal 2 boeten. Ja, één of 2. Ja. En dan als ze boeten door, die winnen door wat echt. Meer zegt erop. Nee.
ga je 2 maanden niet in de stal te staan. Dat moet wel gaan. Dat is wel heel rustig, hè? Ja. Als je echt uit wil voertuig klappen in een koopbal, maar doe helemaal niks, hè? Hey. Nou ja, en in die tijd de boel moest kennen. Ja. Dus daar hebben we werk ook goed in. Eerst een week als 14 dagen dat het gewoon ontsmet worden moest. En toen gaan we de boel zelf maken. Ja. Dat lijkt me haast de zwaarste periode. Dat zijn lange dagen. Ja. Ja. Maar nou ja, je bent helemaal weer red met mij, hè? Dat dan eerst al. Als je het vee weer voor, dan ben je eerst verschrikkelijk warrig. Dan ga ik me even een medaillon. Rust leert. Nou, die paar dagen dat ik hier naar werken moet, het valt daar zo hier. Op dat stuit haast ik geen erg in. Maar als hij naar rust komt, dan is het... Ja, dat komt naar de tijd. Dat komt naar de tijd. Ja. De klap komt naar de tijd. Ja. Ik weet dat dit geheime informatie, maar dit had misschien geheime informatie. Wij zijn zelf door allerhande evaluaties zitten. Hier is Tongblier het eerste melding van Tongblier West. Maar in feite is het via dat bedrijf Uslon binnenkwam. En vanuit dat bedrijf, gewoon via buurtcontacten, Paken had op een klomp, maar die te leed was West binnen een heel stel andere bedrijven besmet. Een ander bedrijf weten we dat de klauwbekapkarren de oorzaak weer. Weer in ieder geval kwam de veertste, die had een kellerij die in, naar een orenboer daar. En die waren een paar dagen later besmet. Ja, dus zo besmettelijk is het. Ja, het is een hartstikke besmettelijke ziekte. Dus een paar virusdeeltjes als het ware, maar die kan genoeg wezen om de ziekte te veroorzaken. Toch zul je nog een hele grote vraagteken staan van waar is de besmetting lijk aan? In Friesland. Ja, daar ben we net achtergekomen. We hebben van alle handen dingen uitzocht. Ik geruchten al je naaigang, maar daar ben we net achtergekomen. Dus ik denk dat we er net meer achterkomen zullen. Ah, wat hebben we dan al die uitzocht? Nou ja, Biggelix, er is een eer bij neergevonden dat we drachten. Dat is misschien illegaal kooltransport. Nou, weet het net. We hadden de vrachtauto's van de stjongfabriek Nijlutsen. Contacten van preeklezer, contacten van boeren maar in de rest van het land. Mensen die naar een feestwest hebben. Dus allerhande dingen met al je Nijlutsen. En daar hebben we het net van vinden. Maar je weet wel op een Veluwe, die laatste beesten om die te vinden, geiten van de slipkamer al hellen. Ja, had iemand een guide of die er redden voor achter een auto gegooid had en ergens naar Friesland bracht, ja, daar zijn we nooit achter gekomen. Je kreeg op een bepaald moment een telefoontje? Ja, van boeren in Dongerdeel, ik weet het niet meer waar, maar die zei van, maar luister, er worden hier al eens even hoevige dieren die willen rommen. Maar hier in ik reën rond en hier in vrij rondlieken, dus dat virus ik verspreid. Ik denk, ja, bliksem had groot gelijk. Dat die in het begin van, dat die 12, 13, 14 april of zo wat. Dus ik had toen maar steeds bosbeheer bellen, maar de boswachter en zei, nou, dat is duidelijk, die beesten die maar afsketten worden. Dus ja, maar dat mag ik samen net wel. Dan mag ik toestemming voor haar van de staatssecretaris van Landbouw. Nou, dat denk ik ook zo. Aanpakken. Nee, hij zei, ik ging in contact nemen met Den Haag. Had contact zocht en die toestemming was dus net jong. Dus de minister van Landbouw hier opdracht jong om alle evenhoevige dieren te rommelen, te ruimen. Een hele zwiere maatregel. En aan de andere kant de staatssecretaris van hetzelfde departement die ook geen vergunning om reën uit te zitten. En dat had dan te krijgen maar de aaibaarheidsfactor, kei en skiep, ja, die moesten voort, maar die bambies die mochten net afsketten worden. Ik van, nou, vond ik net zo sterk. Het eerste jaar wie vooral dat die heel zwaar. En na 2 jaar dan gaat de boer verder. Ja. Nou, het scheelt dus jong best, denk ik. Ek. Als mijn haid, die had misschien meer problemen met mij, maar die raadt me dan ook wel mee. Dat is al heel goed. Hij herkent komen misschien zo bot nog net als toen. Maar dat ga ik zelf ook wel. Ze ben bij mij nu ook een nummer. En het namen mee. Rook? Ja. Nou, zou we zien nog wat. Ja, dat is zo'n team, denk ik. Dat weet ze eigenlijk. Wat merkt Amke er nog van, wat er verloren is? Ze hebben haar door wat vee kregen. Ik ken deze beesten net.
De vorige veestapel, koeik, alle beesten. En dat lukt niet meer. Nee. Dus Omke weet net wat het is. Nee. En dat lukt ons wel? Alles wel. Ja. Dan weer het vooral waarschijnlijk een Lutske. Ja. En ik weet ook net de namen van deze beesten. Nee. Maar uiteindelijk ging ik op die ja, maar mooi te hier met deze groen enzovoort. Dat die net al leven halen, dat zeggen. Ja, met name de zwierdrachtige kei. Die in het roep van kamermen. En niet heetdrachtige wind. Ja. Ja, die ben elke kapot. Ja. Die had je net al leven. Nee, volle wind dat, hè? Wij zijn in juni herstart. Ja. En steeds maar de crisis minder de eerste, minder over 20 uur vallen. Dus ja, dat is nog langer haren. Ja. Ja, en drie kosten weer hadden. We proberen het niet steken. Dus ze gewoon net, ja, net beter worden. En ten einde, ja, deze. Ja. En hier is natuurlijk nooit rekening mee houden dat dat ook gebeuren kon, of wel? Nee, in zekere zin nee. We hier maar de onderschaaf wel extra onhellen. In het geval van, nou ja, de shirt ga ik nog niet vallen. Ja. Alleen net op deze manier. Dat was net al. Net op deze schaal. Nee. Maar nooit twijfelen aan het boerwezen. Nee, nee. Ja, als we daarom twijfelen hier, dan hingen wij net bij beginnen maken. Nee. Nee. Wij zijn met frisse moed begonnen en dat is wat afval. Als de men dan eerst op de chin lag en dan ben we nog weer boven. Ja. Vergeet boer. Ja. Wat probeer je het worden, maar... Ja. Denk je daar wel eens om? Zien jullie? Dat is nooit bij die waai. Dat is samen wat bij die. Ja. En dat is verschrikkelijk dan. Dat zit dat aan alles aanmaken worden maar. Zelfs nog een keeltje die er morgen geboren ben en meters bij voort. Ja. Hoeveel beesten binnen nou uiteindelijk rond in Nederland? Ongeveer 260.000. En hoeveel beesten ervan ben ik echt besmet met tonglier? Een dikke 150. En dat is wel heel verrang, dat je zo'n soort beesten roem je matten, ligt er maar steeds tussen scrapjes, wil er maar 150, een dikke 150 echt klinisch ziek kwam binnen van tonglier. Ja, en van heel dit meer kanten komt de roep om actie in het non-vaccinatiebeleid. Het roemje van zoenvee moet ophouden. In 91 dan hebben we door de beslissing genomen is om net in te zien. En die discussie ga je heel nauw bijwennen. Ja, dat heb ik bij belutsen. Ja. Toen won je dat er inenten waren. Nee, dat vonden we net zo direct. Want wat weer toen het geval, Denemarken die wil tatreden naar de EEG. Ja. En daar waren Denemarken eigenlijk daar uitnodigen. En toen zijn de Denen bij wel tatreden naar de EEG. Waar wij grote exportbelangen, met name wat vlees betreft, richting Japan. En als wij tatreden naar de Europese meerskip, dan willen wij het in elk geval zo regelen dat het non-vaccinatiebeleid, wat wij in Denemarken al kennen, dat dat Europees beleid wordt. Ja, want in 91 is het eentje afschaft. Er waren een hele discussie viert over het eentje van Bissen. Wat is er nou concreet in de regeljouwing voor oren? Nou, de mij jeder in te worden. De bedrijven blijven minder lang dat ze niet aanleveren moeten. Dat na een jaar hier wordt eigenlijk in feite alles weer vrij jong. De Nederlandse bedrijven, de zuivelbedrijven en de retailers, dus de Albert Heijns, die zeggen van dat ze de spullen wel verkeerd willen. Maar het grote aanwijzing is, wat doet het boeteloon? Want vanuit Europa is er concreet op papier niet voor oren? Nee, het is wat stukje blijven in Brussel. En dat is uw angst. Van, stel dat er nou tonglier uitbreekt. We hadden nou tonglier in Bulgarije, we hadden tonglier, een grote uitbraak in Korea. Dus op skatenplakken in de brood. Ja, daar steekt het weer de kop op. Ja. En dat is de angst van, is er nou echt wel wat voor worden? Of wordt Aasen echt alles
toch nog weer op dezelfde manier dienen als dat in 2001 gebeurd is. Ja, maar het blijft zelf een aparte zaak. Je kent enten, er is een entstof, dus waarom moet je daar nou geen gebruik van? Misschien dat dat nou weer komt, nou de Partij voor de Dieren in de Kamer en de aandacht voor dierenwelzijn. Ja, dat het nog wel eens een keer, misschien ook wel een aanleiding van de bedenking nou, dat het nog wel eens een keer op een ei in oorlog stond.